hebben 2 prachtige keuringsdagen achter de rug van fokvereniging Taart Behoort. Met prachtig weer en veel publiek. Gisteren zijn we begonnen met het keuren van de veulens en de 4 jaar en oudere merries voor opname en de stamboekmerries voor graadverhoging. Er was veel kwaliteit in de breedte bij de veulens en bij de graadverhoging was er een eerste premie stermerrie. Vandaag was het de beurt aan de 3-jarigen en van de 49 3-jarigen zijn er 15 ster geworden, waarvan 6 met een eerste premie. Dat resulteerde in hele mooie kampioenschappen vandaag met een prachtig Twente kampioen. En het uiteindelijke dagkampioenschap is gewonnen door de merrie die vorig jaar nog stamboek met de 3e premie was. Gisteren gepromoveerd naar een ster met een eerste premie en vandaag gehuldigd als dagkampioen. Een heel goed bewegend paard. En een heel mooi reservekampioen in de Twenter. Een heel modern, lang gelijnd Twenter met hele beste bewegingen. Kortom, we hebben genoten.